De bagageafdeling heeft de topprioriteit voor KLM. Want onze ambitie is om alle passagiers samen met bagage op een veilige, snelle, efficiënte en plezierige manier op de bestemming af te leveren. Ik ben Adriaan Den Heijer en ik ben Senior Vice President van de Hub Operatie Schiphol. In die rol ben ik verantwoordelijk voor alle passagiers, bagage en gereedstellende vliegtuigprocessen. Per dag handelen we hier 85.000 koffers af voor KLM en partners. Er zijn verschillende manieren om de bagage in te checken en onze nieuwste wijze van bagage inchecken is de self-service drop-off points, die volledig geautomatiseerd zijn, waar eigenlijk geen bemande staf meer aan te pas komt en de passagier helemaal via self-servicing zijn bagage kan inchecken. Het barcode-label is heel belangrijk, omdat het barcode-label de herkenning is van de koffer door het bagagesysteem en tijdens de weg van de koffer naar de eindbestemming. De koffer gaat vanaf het self-service drop-off point via de transportband het Amsterdam Airport bagagesysteem in naar het screeningscluster. En in het screeningscluster worden koffers gecheckt op alle internationale veiligheidseisen. Het bagageafhandelingsgebied van Amsterdam Airport Schiphol is meer dan 12 voetbalvelden. En de langste afstand die een koffer kan afleggen is 2,5 kilometer. De bagage wordt op verschillende plekken in het bagagesysteem gescand. En dit gebeurt om ervoor te zorgen dat we altijd op alle momenten weten waar de koffer zich bevindt. We doen dat zowel vanuit veiligheids- als vanuit efficiëntie- en effectiviteitsredenen. In specifieke omstandigheden kan het misgaan. Vaak heeft dat te maken met onvoorziene omstandigheden. En dan is ons doel om dat zo snel mogelijk voor de passagier op te lossen. En in de meeste gevallen lukt dat op dezelfde dag of de dag erna nog. In de bagagehal worden vervolgens de koffers als het ware uitgekiept naar de verschillende vluchten die daar worden afgehandeld. De medewerkers staan daar al klaar om de koffers in de juiste karren te zetten of in de juiste containers te leiden. De koffers voor een vlucht worden in een aantal bagagekarren geladen en vervolgens rijdt deze bagagekar naar het platform om daar op het juiste moment voor de vertrekkende vlucht de bagage klaar te zetten. Ook rond het vliegtuig werken we met de meest moderne beladingsapparatuur die ervoor zorgen dat de koffer via een transportband in het vliegtuig wordt geleid. Dat zorgt ervoor dat tegenwoordig de medewerkers met minder fysieke arbeid de koffers in het ruim kunnen laden. Samen met Amsterdam Airport Schiphol hebben we de afgelopen jaren het 70MB-programma uitgevoerd. Met het 70MB-programma zijn we in staat de komende jaren te groeien naar 70 miljoen koffers om op het Amsterdam Airport Schiphol af te handelen. Op dit moment zijn dat er 55 miljoen. Dus dat betekent een aanzienlijke groei naar de toekomst toe. Het programma omvat een aantal belangrijke pilaren. Eén daarvan is een nieuwe bagagehal, waar met de meest innovatieve wereldwijde technologie de bagage wordt afgehandeld door onder andere robots. De rol van de mens verandert daardoor volledig. In plaats van dat de mens de container of de kar belaadt, wordt dat nu door de robot gedaan. En is de mens meer een procesoperator geworden. Als de koffer aankomt op de plaats van bestemming, wordt die door de medewerkers rond het vliegtuig op de plaats van bestemming uitgeladen. Afhankelijk van de grootte van het vliegtuig zullen passagiers korter of langer op hun koffer wachten. Vervolgens kunnen ze beginnen met hun welverdiende vakantie of met hun business trip.